Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Wat doe je? Jongen, mij waar? Wiebe Kaspers. Wiebe Kaspers. En waar bist je? Ja, dat is een bovenal. Siebrug. En Siebrug, hoe komt dit zo dat je mij Wiebe jongen? Nou, we hebben een project over... Is iets We hebben een project over de grutto. Hoe de wat? De grutto. Ik heb heel veel zin in keer dat ik 2 keer zoveel festivals kwam als de bedoeling weer. Dus, Heel goed, sorry. Ook weer gereden. Maar we nou even serieus van jullie, hè? Ja. Want jullie hebben een clip, een nieuwe clip, toch? Ja, redelijk recent. Een hartstikke recent clip. En dat is wat speciaals voor mij, want het gaat al in een goed doel. Ja, dat klopt. Kun je er wat over vertellen? Daar kan ik zeker wat over vertellen. Onze producent is een paar jaar geleden naar Ecuador verhuisd. En is daar in aanraking gekomen met een weeshuis. En daar werkt hij 3-4 dagen in de week voor. Allemaal met het vrijblijvend uiteraard, daar krijgt hij niks voor. En wij hebben besloten om de opbrengst van onze nieuwe liveplaat, die we hebben opgenomen in Vera, 3 februari jongstleden, om de gehele opbrengst daarvan te doneren aan het weeshuis in Ecuador, in Olon. En daar komt er aan de Leenvries. Ja, zeker. Je bent een Leenvries. Ja, en je kent mij leren. Nou, maar hoe dit zit, ja, nou, dat wil ik even weten. En je naast mij zit Johannes. Goeie. Johannes, vertel. Wat is het, een Leenvries? Een Leenvries, dat is hier dit een meld op leenunvries.nl. En Leenunvries is een project initiëerd door de Frieske Bibliotheken. En daarin lenen wij geen boeken uit, maar mensen, Friesen en mensen van buiten de provincie die het nieuwsgierig vinden om, nou ja, om hen heen te zien en te zien waar ze binnen en wat voor mensen uit hier leven. Een mop. Christopher, doe hier eens een mooie mop. Nee, heb ik niet. Wat zei je net met het Belgisch accentje? Nee, god, ik weet niet eens meer. Well, Mr. Levi Parham, I'm going to introduce myself. I'm Regina. Regina, nice to meet you. I was very excited to meet you. Yeah? Yeah, because I saw a lot of music videos on the internet. You can't trust them. I saw you have a very, very fast career. Okay, yeah. I don't know it's true, but you were beginning, your first album was in 2013. Uh-huh. And the third is now, 2016. Yeah. Mm-hmm. Oh, are we 17? Now we are 2017. Yeah. But you're still on the promotion tour for your last album. Yeah. Yeah, I'm still promoting the last album. I just recorded a new album that'll be out next year. Next year. But, and what's the name of that album? I haven't got that figured out yet. You don't know a name yet. ik vind het weer gezellig dat ik er weer ben. Nou, en wij vinden het gezellig. Ja, en ik vind het leuk dat ik daar nou eens een keer show. Nou, wat leuk. Ja, geweldig net. Nou, dan hoop je familie maar op prachtig mooie muziek dat we weer even genieten kunnen. Dat doen wij vast. En dan zitten we weer omruit weer te jongen in de auto. Nou, dat is helemaal mooi. Ja, dat zullen we eigenlijk veel meer maken. Ja, maar dit is een genezingsspel. Hè? Muziek is een genezingsspel. En ik geloof dat ik op radio ben, en ik geloof dat ik op televisie ben, en ik geloof dat ik op internet ben. Ja, dat weet niks. Ik jij zelf helemaal niks intussen, maar dat hindert niks. Eigenlijk heel zenuwachtig nu. Er draait nu een videoclipje. Ja. En meteen uit het videoclipje dan komen we weer bij Willem en die gaat ons weer naar een muzikant brengen die weer een stukje gaat zingen. Oké. Ja. Maar die ben je goed voorbereid? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Ik heb een stukje chocola gehad van Afke Nienke. Met zeezout, vind ik heerlijk. Ja. En daar doe ik het heel goed op, schijnt. Oké. Wat doe je? Ik zit Jimmy Memo, laten wij spreken. Won't you love me through the day? More than call me this evening. Tell me that you're so sad when I'm away. En wat is jouw naam? Johan Veenstra. Johan Veenstra. De Fotograaf van dienst. Ja, je moet wat meer doen. Ben je in de cliff hoor? Moet je hem nog even insjongen? Moet je hem nog even... Nee.
Wiebe? Sorry, ik zit al wel op mijn mobiel. Is nou weer aan die mobiel? Je wil hem hier maar tegen. Is die naam? Pascal. Pascal. Is het een beetje leuk? Hallo. Meisje hoor. I wanna know, have you ever seen Het is weer afgelopen 9 april hadden we voor de laatst de Drive-In Back in Time. Ja. Daar speelde Drive-In Back en andere bands. Goed, dit keer geen Drive-In Back. Maar we beginnen dit keer met de Traveling Band. Dat is CCR Tribute Band, zeg maar, uit Bolzert. En we hebben BZN66 uit Volendam. Ze binden nog en ik ga een oude kaart uit zondag. Daar staan de meeste stukjes grijden waar ze altijd west gaan, staan ze nog op. En dan kun je het heel leuk zien. Pray and take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you.